Wat is dit? Ja, jammer van het gelijke spel vandaag. Ja, klopt. Ik denk de eerste half uur hebben we goed voetbal en weinig weggeven. Ik denk een aantal kleine kansen aan hun weggeven, maar voor de rest eigenlijk niks. Ik denk dat we één keer goed op 1-op-1 komen met Max, die ongelukkig langs de bal trapt. En dan hebben we een kwartiertje moeilijk gehad en ik denk dat in de tweede helft hebben wij echt gewoon gedomineerd. Dat was mijn gevoel. En met een hele goede kans met Marvin die er niet in gaat, met Boyd ook. Dus ik denk dat we ontevreden mogen zijn met een gelijkspel. Ja. Ja, want je had verder kunnen uitlopen natuurlijk op de ranglijst. Ja, klopt. We zijn nog altijd eerste staan nu, maar ik had hier graag gewonnen zeker. Je komt weer terug van de blessure. Hoe ging het zelf? Vond je zelf? Ik denk dat ik een oké wedstrijd heb gespeeld. Niet zeker niet mijn beste wedstrijd, maar het belangrijkste is dat ik niks gevoeld heb van mijn blessure. Dus dat is heel goed. En nu op naar Willem II. Nou ja, goed. VVV had ook enkele goede mogelijkheden. Ja, moet ik zeggen, het spel van jullie vervlakte in de eerste helft een beetje. En toen kwamen jullie weer. Normaal heb je het slotoffensief weer. En nou was dat eigenlijk andersom. Ja, klopt. Ik denk in de eerste helft heb je het over. Ik denk dat de eerste helft een heel goed half uur spelen en dan geven wij hun de ruimte om te laten spelen. En dan geven we kansen weg. Ik denk dat onze linies te ver uit elkaar stonden en dat we daarom te veel ruimte aan hun geven. Maar goed, we hebben dat dan in de rust hebben we dat bijgesteld en in de tweede helft gewoon echt de betere ploeg waren. En na de 1-1 dan ga je opeens druk zetten. Ja, klopt. Ja. De 1-1 die komt en je voelt dat zij gaan inzakken en dat hun publiek een beetje begint te morren. Dus dat is in ons voordeel. En ja, goed, we hebben geprobeerd om er nog iets meer uit te halen. En het is helaas vandaag niet gelukt en volgende keer beter. Dankjewel.